horizontale hals, bovenlijn zou je versterkt kunnen, maar voor de rest een heel goede kruislegging. De beenwerk is voldoende, het staat iets Franse standaarden en volgens dat zou iets trekken kunnen. De stap is resoluut, ruimte erin en in de draf zien we wel het veugeltje zou iets meer kunnen doortreden, iets meer zijn slechts kunnen tonen. De veugel krijgt vandaag de tweede plek. Deze keer.
de draf heeft hij wat hoog ritme en ligt een beetje te sletten. Dat vandaag trekken veel tweede brengen.
Hierbij de uitslag nummer 37. Het is een peulen met heel veel rasdiepe, een lange hals, rasuitstraling. In de bouw zou hij in de bovenlijn iets sterker kunnen. Het kruis is ook iets afhellend. De beenwerk is met name ietsje, de hoek in het achterbeen zou iets sterker kunnen. Ook een ietsje krom op sprong te liggen. De stap, daar is hij wat kort in, daar zou hij wat meer door moeten treden. En in de draf heeft hij wel een makkelijke draf, zou er iets meer kunnen onderbrengen, maar krijgt hij daar een tweede premie. Gefeliciteerd. Nou, dan volgt hier de uitslag van rubriek 5. We hebben 3 paren gekeurd, dus alle 3 mochten terugkomen, dus alle 3 premie waren. Ik sta hier vandaag te keuren met Manuel Gasseling, met Ulrike Bijster en Petra Smit en mijn persoon Piet Bergsma. Ik begin met nummer 72. 72 is een royale merrie. Een lange hals heeft die wat horizontaal is, een voldoende edel hoofd, zou iets meer voorbeenlengte mogen hebben. En de rug is voldoende sterk, het kruis en de lendenpartij is ook voldoende sterk. Het kruis is voldoende van lengte. Het achterbeen is voldoende hard en droog. De voorbeenstand zou wat correcter mogen zijn. In stap is hij ruim en goed door zijn lijf gestapt. In draf blijft hij wat neerwaarts. Dan zou je het achterbeen iets meer onder moeten plaatsen. Paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Zitten de meeste mensen of niet? Dan heb ik nummer 71, ook een paard met een voldoende edelhoofd. Zou iets meer halslengte mogen hebben, goed schuin schouder. In de bovenlijn is hij voldoende sterk, kruis-lendenpartij is goed aangesloten. Kruis is voldoende van lengte, ook van ligging. Het paard zou ook iets meer voorbeenlengte, zou hem niet meer staan. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit, zou iets harder en droger mogen zijn en is nogal wat week gecoat aan het voorbeen. De stap zou wat ruimer mogen zijn, ook wat krachtiger en meer door zijn lijf. In draf dan heeft hij wat een hoog ritme, zou hij iets meer te dragen mogen komen. Maar al met al wordt hij vandaag opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Dan krijgen we nummer 74, een paard wat misschien iets edeler in zijn hoofd zou mogen zijn. Heeft een lange hals, heeft een beetje onderhals. De schouder is wat steil, maar heeft een hele sterke bovenlijn. Heeft misschien ietsje strak op een lendenpartij. Het kruis is voldoende van lengte, ietsje hellend. Het paard heeft veel lengte in de benen. Het paard wat heel goed stapt, ruim stapt. Ook heel makkelijk door zijn lijf. In draf dan heeft hij wat een hoog ritme en blijft hij wat neerwaarts. Dan zou hij iets meer te dragen mogen komen. Maar vanwege zijn hele goede stap wordt dit paard vandaag opgenomen in het stamboek. Ster met een 2e premie. Dan is de eerste stermerrie weer op deze spotbak aangewezen. Catalogus nummer 74 en dan catalogus nummer 71, een 3e premie. En catalogus nummer 72, ook een 3e premie. Als de linten aanhangen, dan willen we graag een ereronde. Eigenaren van harte proficiat. Rubriek 5, de 4 jaar en oudere veulenboekmerries 1. Ster, 2e premie, voor catalogus nummer 74. En een ereronde voor deze groep.
dan een oproep voor rubriek 6a. De 3-jarige Veulenboekmerries voor opname, stamboek en eventueel een sterfverklaring. De koninginnenrubriek. Krijgt de paarden naar de baan. En in deze groep is catalogus nummer 75 afgemeld en is catalogus nummer 83 toegevoegd.
bij de uitslag van nummer 40, de goed ontwikkeld veulen, zou in het hoofd iets edeler kunnen. De bovenlijn is voldoende, er ligt een goed kruis in, ook een mooie schouderpartij. Beenwerk is voldoende kwaliteit. De stap zou die wel wat ruimer kunnen, is afgepast. En de draf is hier wat traag achter, maar wel voldoende souplesse en opwaarts. Vandaag krijgt hij een tweede premie.
10. Dan volgt hier de uitslag van 77. Een paard wat iets edeler in zijn hoofd zou mogen zijn. Zou ook iets meer neklengte mogen hebben. De hals is verticaal, maar zou iets meer lengte mogen hebben. Is wat stijl in het schouder. In de bovenlijn is hij in de rug wel sterk genoeg. In de lendenpartij is hij wat strak. Kruis is voldoende van lengte en ook goed van ligging. Voorbeen is ook goed van lengte. Het achterbeen zou iets harder en droger mogen zijn. In stap zagen we graag wat meer ruimte en ook iets meer tact in die stap. In draf, dan blijft hij wat neerwaarts, zou het achterbeen ook iets meer onder mogen brengen. Paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek. Hierbij de uitslag van nummer 34. Heeft voldoende rastype, zou misschien wat meer neklengte kunnen hebben. Iets in onderhals. Bovenlijn is voldoende, maar kan misschien iets sterker op de lendenen. Beenwerk, voldoende hardheid, ietsje Frans standaard. De stap is actief, zou daar wat meer buiging in kunnen hebben. De draf heeft een schakelingsvermogen, heeft de ruimte en voldoende actief erin. Vandaag krijgt hij gewoon een tweede premie. Graag naar baan 2, graag volbrengen. Dan kunnen wij graag doorgaan met de vleugels.
bij de uitslag van nummer 41 is voldoende rastypisch, zodat we ook weer even iets horizontale hals en iets naar voren gebouwd. Het is goed ontwikkeld. De bovenlijn is voldoende, misschien iets strakker de lenden. Voldoende kruisligging. Beenwerk is voor de rechtachterbeen en is wat grof. Spronggewicht, de stap is kort en de draf, dan missen we toch wel de kracht, dan zou je meer onder moeten brengen vanuit de achterhand. Vandaar krijgt de volgende derde training.
bij de uitslag van nummer 44. Kreulen 1 hoog, voldoende rasuitstraling, ietsje onderhand. Met name de bovenlijnen zou die wel iets sterker kunnen, met name op de lendenen. Kruis zou iets meer lengte kunnen, het zou er niet bestaan. Stap is voldoende takt en ruim. En in de draf heeft hij wat een hoog ritme, loopt hij wat op de voorhand, dan zou hij wat krachtiger kunnen. Vult krijgt daar een derde premie. Volgt hier de uitslag van nummer 81, een paard met een edelhoofd, heeft een voldoende lange hals die ook verticaal geplaatst is. Schouder is ietsje steil. De rug is voldoende sterk, alleen de kruislendenpartij zou beter aangesloten moeten zijn. Is wat week voor een jong paard. Het kruis is voldoende van lengte en ook goed van ligging. Het paard is voldoende hard en droog op de benen. In stap is hij voldoende ruim, heeft hij ook voldoende lichaamsgebruik. In dref daarentegen gebruikt hij zijn rug niet. Zou hij achter meer moeten ondertreden en ook meer souplesse in zijn lijf mogen hebben. Het paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek.
bij uitslag nummer 42. Dit is hoofdbeen en vleugel met een hele lange hals. Bovenlijn is voldoende. Voor het mooie zou het kruiswerk in de helft kunnen zijn. Het beenwerk is voldoende kwaliteit. Stap is voldoende tak. Zou er met ietsje meer ruimte, maar de draf is goed gedragen. Goed, mooi voorbeen, souplesse. Ook een mooie houding gebruikt hij daarbij. Vleugel krijgt vandaag een eerste training. Gefeliciteerd.
baan 2 te wachten op voorbrengers. Moet u zich roepen om even een rondje te dragen, komt te dragen naar baan 2. Oproep aan de eigenaren van de veulens. U bent zelf verantwoordelijk om een voorbrenger te regelen voor uw paard. Dus proactief zorg dat u een voorbrenger geregeld heeft op het moment dat u met uw veulen bij de ring komt.
voorlopige opstelling van rubriek 6a is 82, 80, 79, 83, 78 en 76. Voorlopige opstelling rubriek 6a, 3-jarige merries. Dus 82 op kop, 80, 79, 83, 78 en 76. Voorlopige opstelling. Uitslag van nummer 45, een rastypisch heulen, zou misschien iets edeler in het hoofd kunnen, hij heeft een mooi verticale hals. Kruis is voldoende ligging, bovenlijn zou hij misschien ietsje sterker kunnen voor het mooie. De stap is ruim en actief. En de draf heeft hij een goed voorbeen, hij draaft heel opwaarts, krijgt vandaag een eerste premie. Gefeliciteerd. Uitslag van Onze eerste groep 3-jarigen. Ik begin met nummer 76, een paard wat iets edeler in zijn hoofd zou mogen zijn. Heeft wat een recht neusbeen. Het paard zou ook iets meer nek mogen hebben. Heeft een lange hals die goed geplaatst is. Schouder is ietsje steil. In de bovenlijn zagen we graag wat meer bespiering. Vooral aansluiting lendenpartij zou iets sterker mogen zijn. Kruis is voldoende van lengte, maar ietsje hellend. Het paard is ook licht sabelbenig. In de stap zou hij wat meer kracht mogen hebben en ook iets meer tact daarin. In draf heeft hij heel veel buiging, heeft hij veel zweefmomenten, maakt hij zich heel mooi en zet het fronten goed op. Het paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een derde premie. Nummer 78 is nog een heel jeugdig paardje. Die zou iets meer neklengte mogen hebben. Hij is voldoende edel in zijn hoofd. Ook de hals zou iets meer lengte mogen hebben. In de bovenlijn is hij voldoende sterk. Het kruis is voldoende van lengte, maar ietsje hellend. Het paard zou iets meer voorbeenlengte mogen hebben. Het achterbeen is voldoende van kwaliteit. Ook voldoende hard en droog. Iets licht sabelbenig daarin. In stap is hij wat kwetsbaar, zou hij wat meer ruimte mogen maken. In draf blijft hij wat neerwaarts, heeft hij wat een hoog ritme. Het paard wordt vandaag ook opgenomen in het stamboek met een derde premie. Nummer 83 is een grootramig paard. Zou iets edeler in zijn hoofd mogen zijn, heeft een lange verticale hals, goede schouderligging, ook een lang schouder. Sterke bovenlijn, het kruis is
goed van lengte, maar ietsje hellend. Het paard beschikt over een lang voorbeen, zou in het achterbeen iets meer kwaliteit mogen hebben. In stap blijft hij wat kwetsbaar, zou hij wat meer tact mogen hebben. In draf heeft hij wat een hoog ritme, blijft hij wat op de voorhand en zou je iets meer onder mogen brengen. Het paard wordt ook vandaag opgenomen in het stamboek met een derde premie. Nummer 79 is nog een jeugdig paard, paard met veel rastype. Heeft een voldoende lange hals die ietsje diep uit de borst komt. Heeft een sterke bovenlijn, mooie vloeiende bovenlijn. Kruis is voldoende van lengte, ietsje hellend. Het paard zou ook iets meer voorbeenlengte mogen hebben, maar een paard wat ruim stapt, goed door zijn lichaam stapt. In draf is hij iets op de voorhand en zou hij wat meer snelheid in het achterbeen mogen hebben, maar vanwege een hele goede stap en goed resttype wordt hij vandaag opgenomen in het stamboek Ster met een tweede premie. Dan krijgen we nummer 80. Een paard met een rijke voorhand, die zou misschien iets meer nek mogen hebben. Een voldoende edelhoofd, een lange hals, ook een sterke bovenlijn, ietsje gerekt in het middenstuk misschien. Het kruis is ietsje kort, zou iets meer lengte mogen hebben. Een paard wat beschikt over hard en droog beenwerk. In stap heeft hij heel veel ruimte en goed door zijn lijf gestapt. In draf maakt hij ook heel veel ruimte en komt hij ook goed te dragen. Het paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek Ster met een eerste premie. Ja, dan weet nummer 82 ook wat hij krijgt. Nummer 82 is een paard met ook een hele mooie voorhand. Heeft een lange hals, ietsje onderhals, sterke bovenlijn. Ook een kruis wat van gewenste ligging is. Goed hard en droog beenwerk. Ook een paard wat makkelijk en ruim resoluut stapt. In draf is hij voldoende opwaarts. Heeft hij ook een veel buiging in het achterbeen. Ook een dragend achterbeen. Ook dit paard wordt opgenomen in het stamboek Ster met een eerste premie. Nou, mooi. 50% ster. Oh nee, dat klopt niet. Maar Nee, twee in de, ja. Nee. 40% ster. Nou, prima toch? Ja. Ja. De eerste twee met een paar goede paarden. Ja, dat zijn twee mooie koppaarden. Ik ben blij dat we die niet gedaan hebben. Hij is nog vrij. Als je hem zo ziet staan, dan valt hij. Dat niet opleiden, dan valt hij ook nog niet mee, die mijne. Het is goed dat we dat zo gedaan hebben. Viel mij ook wel wat tegen. Kruisjes kanalen op en... Maar dit is een fijn paard hoor. Die ook. Ik heb die eerste liever. Deze Ja, had dat wat past mij- allemaal iets beter bij elkaar bij die eerste. Ja, maar die is wat completer, wat sterker gebouwd. Die andere is mij net iets te lang. Bij de uitslag van nummer 47. Hoofdbenen spelen met een lange hals. Bovenlijn is de grondweg van Miele Belenden en heeft sterker kunnen. Beenwerk met name de voorbeenstand zou die correcter kunnen. De stap is voldoende actief en ruim. En de draf heeft wel voldoende fles, zou iets meer balans moeten tonen en iets meer onder moeten brengen. Maar krijgt daar een tweede premie. Tweede premie. Eigenaar gefeliciteerd met deze uitslag van rubriek 6a. 82 een eerste, 80 een eerste, 79.
Een eerste premie bij de Lenneveulens. Catalogus nummer 45, Don T. Een zoon van Niek. Met een Teunis gevochten in eigendom bij stal J-Tonen in Maarkessel. En er was nog een eerste premie bij de Rijkspeulers. Catalogus nummer 42, Floris van de Oude Baan. Ook een zoon van Niek. Uit een oude broeder. Gevochten in eigendom bij Van Rossum over afstand. Van harte proficiat. Hallo? Ja. Uitslag van nummer 39. Dus hoogbenig veulen met een lange hals. Zou in de bovenlijn ietsje sterker kunnen met name op de lendenen en voor een mooie, iets langer in het kruis. Beenwerk is voldoende en de stap is voldoende en ruim en de draf heeft die mooie houding, goed gebruik van het achterbeen, draf opwaarts, krijgt een eerste premie. En dan nog een eerste premie bij de Rijkspeulers. Catalogus nummer 39, Dejanus NNF. Een zoon van Kees. Tjabering moeder. Gevochten in eigendom bij Robben en Lonerzand. Proficiat.
36. Een veulen wat heel mooi in verhouding staat, hoogbenig, veel rassenstraal, maar ook zeer goed gebouwd is. Beenwerk is voldoende kwaliteit, is misschien iets Frans standaarder, de stap is voldoende en actief en de draad heeft hier ruimte en ook een goede lossigheid en ze krijgt vandaag ook een eerste premie. Gefeliciteerd. En er is nog een eerste premie bij de Hinkspelers. Catalogus nummer 36, Finn van der Heerscheut, een zoon van Hilbrand met een Epkermodder, gefokt in uw eigendom bij stalhouderij Haaienhuis, gebroeders Bos en Winkel. Van harte gefeliciteerd. De keuring van niveau 85 wordt gestaakt, aandacht niet regelmatig.
bij de uitslag van nummer 43 zien we dat we iets meer discussie hadden. Het is een veulen waar we in het exterieur wel iets meer kwaliteiten met name in het middenstuk en zijn kruislengte willen zien. Ook iets meer rasuitstraling, maar het veulen dat stapt heel goed en draaft ook heel correct en heel mooi en ruim. Maar daarom krijgt hij ook een eerste premie. En het gaat maar door met de eerste premie. Kataals nummer 43, Fedde, APG, een zoon van Kees, uit een beertmoeder. Gevochten in Eindhoven bij Monica de Boer, Lasnaken en Walse Plantage. Van harte gefeliciteerd.
1,50. Dat is een heel raspige keulen met een heel edel hoofd. Zou misschien nog mooi iets langer in de neklengte kunnen hebben. Bovenlijn is verbonden, legt een goed kruis in, heeft fijn beenwerk, hard. Stap is voldoende en actief. En in de draf heeft hij iets hoog tempo, maar wel voldoende ruimte. En met name door een goede razenbouw krijgt hij daar een eerste brengen. Een paard met een voldoende edelhoofd. Zou ietsje meer neklengte kunnen hebben. De hals is wel voldoende van lengte, maar een beetje zwaar. Komt wat diep uit de borst. In de bovenlijn is het paard voldoende sterk. Goed aangesloten. Lendenpartij naar het kruis. Kruis is voldoende van lengte. Ietsje hellend. Het paard zou wat meer lengte in zijn benen mogen hebben. Is wat kortbenig. In de stap is hij voldoende ruim en ook voldoende door zijn lijf gestapt. Zou hij iets meer buiging in zijn sprongen kunnen hebben. In draf dan blijft hij wat op de voorhand. Heeft hij wat moeite met het schakelen, het vermogen. En heeft hij wat een hoog ritme. Het paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek.
48. Hij is voldoende racistisch. Zou in de bovenlijn wel sterker kunnen, met name ruglendenen. Hij heeft wel een kruis, maar van een korte broekspier. De stap is voldoende, zou er wel iets meer ruimer kunnen. En in de draf mist hij ook wat de balans en loopt hij wat neerwaarts. Speler krijgt hij dan een derde premie. De uitslag van nummer 47.
voldoende edel en hoog. Het ietsje onderhoud en zo mooi zouden we meer neklengte kunnen hebben. Bovenlijn voldoende, misschien ietsje strak op de lendenen. De stap is ruim en actief. En in de draag heeft hij wel veel lossigheid. Zou er iets meer krachtiger kunnen. Met totaliteit krijgt hij een tweede premie. 2 minuten. Paard nummer 92. Een paard wat voldoende edel is en hoofd is, heeft wat een horizontale, wel lange hals. De schouder is wat steil in de bovenlijn, vooral op de lendenpartij is hij wat strak. Kruis is voldoende van lengte, maar ietsje hellend. Paard heeft voldoende hardheid in de benen, is wat licht doontredend. In stap heeft hij voldoende ruimte, zou hij wat meer lichaamsgebruik mogen hebben. In draf dan heeft hij wat moeite met de tact en zou hij meer te dragen mogen komen en ook meer ruggebruik kunnen hebben. Paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek.
3 paarden terug voor premiering. We hebben nummer 84. 84 heeft een voldoende edelhoofd, zou iets meer neklengte kunnen hebben. Heeft een lange hals die verticaal geplaatst is. Goede schouderlegging. In het middenstuk is hij wat gerekt. Hij is een beetje gedreven op zijn lendenpartij. Kruis is voldoende van lengte. Het paard heeft een lang voorbeen, is ietsje recht in het achterbeen. Zou ook iets harder en droger in het beenwerk mogen zijn. In stap, dan wisselt hij nog wel eens wat van takt. Heeft wel voldoende ruimte daarin, maar zou wat taktmatiger mogen stappen. In draf, dan is hij voldoende opwaarts. Heeft hij ook voldoende achterbeengebruik. Wordt ook dan ook gedragen. Paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Nummer 86 is een paard met veel behang. Heeft wat een horizontale hals. Is ook ietsje stijl in het schouder. Heeft een voldoende sterke bovenlijn. En het kruis zou iets meer lengte mogen hebben. Een paard wat goed stapt, ook ruim stapt. En in draf dan heeft hij veel buiging in het achterbeen. Is hij ook gedragen. Zou hij wat opwaartser mogen zijn, maar een goede, goed gedragen draf. Paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek Ster met een 2e premie. Nummer 88 is een paard wat iets edeler in zijn hoofd zou mogen zijn. Heeft wel een lange verticale hals, goede schouderligging, ook een sterke bovenlijn. Kruis is wat afhellend, het paard is ook licht sabelbenig. Maar een paard wat goed stapt, ook ruim stapt en in draf maakt hij zich mooi en dan zet hij het front er goed op. Paard wordt vandaag ook opgenomen in het stamboek Ster met een 2e premie. Voor deze tweede stermerries en een 3e premiemerrie. Je hebt 2 stermerries erbij hier in het zuiden. 88 en 86 een 2e premie en 84 een 3e premie. Eigenaren van hart proficiat. We lassen in deze ring een pauze van een kwartier in, omdat aan de andere kant de ring ongelooflijk vertraagt, zodat we weer een beetje gelijk zijn en er ook ruimte is voor voorbrengers om even een aantal veulens voor te brengen. We gaan om 11:05 verder in deze ring. En zijn in ring 1. En maak, als het veulen bent, hiervan gebruik om een aantal voorbrengers te regelen. Zodat daar voortgang in komt in de ring en we ongeveer gelijk kunnen eindigen voordat we met het kampioenschap willen beginnen.
De bovenlijn zou het sterk kunnen gaan, de rug en de lendenen en ook wordt neerwaarts gebouwd. Het veulen heeft hele lange koten. De stap is ruim en actief en in de draf heeft u wel voldoende ruim. Je ziet op de voorhand, dus zou daar iets wat meer souplesse kunnen hebben. Toch veulen krijgt vandaag een tweede premie. Over 5 minuten beginnen we weer bij rubriek 6C, dus de paarden mogen naar de baan. Rubriek 6C begint in 5 minuten, dus de paarden kunnen naar de baan.
6C. In baan 1 gaat over een paar minuten van start. Dus graag de paarden naar de baan voor de vooropstelling. Hallo. Hierbij de uitslag van nummer 12, die is van gisteren overgekomen. Zou in hoofdtijd niet spreken kunnen, hoofdhand is over zwaar en heeft niets moois betalen als. Hij is zeer goed gebouwd, met een goed kruisligging, een beenwerking van de rechterachterbeen en de voorbeenstand zou ook iets correcter kunnen. Stap is voldoende en de draf is iets traag achter, er zou er wat meer kracht kunnen werken, maar wel voldoende streekmoment. Zo hebben we gedaan een tweede premie. Ja, zo goed. Zo goed. Ja.
bij de uitslag van nummer 53. Het is een heel correct gebouwd veulen, maar ook veel ras. Hoogbenig, front erop. In stap zouden we wel iets ruimer willen zien. En in draf heeft hij voldoende gedragenheid, veel lastigheid, met name rasbouw. Heeft hij zo goed gefund dat hij een eerste training krijgt. Gefeliciteerd.
opgebouwd geven. Ik zou misschien in het hoofdje iets sprekender kunnen, maar heeft hard beenwerk. De stap is actief, zou de been wat ruimer kunnen, maar de draf is goed gedragen, actief, ruim, krachtig achterbeen. Krijgt vandaag een eerste printje, 2 sterren.
hoeken heeft wel een correct lang kruis. In de voorbijstand zou die iets correcter kunnen. De stap mag wat ruimer en heeft hij zo'n dakvlees. En de draf loopt hij op de voorhand, mist hij daar in de kracht wat. Vandaag krijgt hij een derde training. Uitslag van nummer 93, een paard met een edelhoofd. Heeft ook een voldoende lange hals die verticaal geplaatst is. Schouder ligt er goed in, schuin schouder. In de bovenlijn zouden we graag wat meer bespiering willen zien. En vooral het kruis-lendenpartij zou sterker aangesloten mogen zijn. Het kruis is wel voldoende van lengte, maar wat hellend. Het paard beschikt wel over voldoende beenwerk, zou wat harder en droger erin mogen zijn. En ook de voorbeenstand zou iets correcter mogen zijn. In stap heeft hij wat moeite met de tact en de regelmaat. In draf dan heeft hij wat een hoog ritme en zou je iets meer te dragen mogen komen. Het paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek.
Mary Beus met een eerste premie in de baan geweest. Catalogus nummer 53. Emilie B., een dochter van Wander met een Alwin moeder. Gevochten in eigendom bij JC ten Beste in Baak en Aalburg. Van harte proficiat. En deze is gesponsord door catalogus nummer 54. Florina van Equilibrium. Een dochter van Nurk met een Alwin moeder. Gefokt door Veronica Diodai in Geldersport en in eigendom bij Fleurveld Camper in Rijkenvoort. Van harte proficiat. En dan is er nog een eerste premie. Catalogus nummer 59. Dame van Raadswille. Een dochter van Niek met een Johannes kroonmoeder. Gevochten in eigendom bij Vrouwen in Strijden. Van harte proficiat.
kwaliteit, de stap is voldoende actief en ruim. En de draf heeft hij wel balans, voldoende kracht en ruimte en gedragenheid, krijgt vandaag een tweede premie. Voorlopige opstelling voor 6C, 96, 95, 90 en 94. Dus voorlopige opstelling 96, 95, 90 en 94. Dan weten waar je moet dekken. Beweging. Ja. Hierbij de uitslag van nummer 64, de Benjamin van de dag, denk ik de jongste veulen. De veulen met voldoende ras, uitstraling, een lange hals, goed verbouw, zou misschien in de rug ietsje strakker kunnen. De stap is voldoende ruim en actief en de draf heeft hij goede
goede houding, lossigheid en veel souplesse. Vandaag krijgt het veldje een eerste premie. Gefeliciteerd. Nou, dit is onze laatste groep opnames. Ik begin met nummer 94. Nummer 94 is voldoende edel in zijn hoofd, zou wat meer neklengte mogen hebben. De hals is verticaal geplaatst. Schouder is lang en ook voldoende schuin. In de bovenlijn is hij voldoende sterk. Het kruis is wel voldoende van lengte, maar wat hellend. Het paard is ook licht sabelbenig. Het paard had wat moeite met de stap, wat moeite met de takt in de stap. In draf is hij voldoende opwaarts, heeft hij ook een voldoende achterbeengebruik. Het paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een derde premie. Dan krijgen we nummer 90, een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Heeft ook een voldoende lange hals die iets horizontaal is, goede schouderligging. In de bovenlijn zou hij wat sterker mogen zijn. Vooral de lendenpartij zou iets sterker aangesloten mogen zijn. Het kruis heeft voldoende van lengte, een ietsje hellend. Het paard is licht sabelbenig, zou iets meer lengte in het voorbeen kunnen hebben. Het paard wat heel goed stapt, ruim stapt, ook goed door zijn lijf stapt. En in draf zet hij het achterbeen goed onder, heeft hij ook veel ruimte. Vanwege de hele goede beweging wordt het paard vandaag opgenomen in het stamboek Ster met een tweede premie. Nou, dan weet nummer 95 ook dat hij in ieder geval ster is. Paard met een voldoende front, een voldoende lange hals. Zou wat eerder in zijn hoofd mogen zijn. En vooral in het bovenlijn zou hij wat sterker mogen zijn. Kruis is wat hellend. Maar ook een paard wat ons in de beweging verraste. Had een goede stap over zich. En in draf dan klom hij erin en dan zet hij het achterbeen er goed onder. Vanwege zijn bewegingen dus ook vandaag stamboekster met een tweede premie. Dan nummer 96. Paard wat iets edeler in zijn hoofd zou mogen zijn. Heeft een lange hals die ook voldoende verticaal geplaatst is. Schouder is ietsje stijl. In de bovenlijn is het paard sterk. En heeft ook een voldoende lang kruis. Paard wat in stap voldoende ruim is. In draf dan klimt hij erin. Heeft hij een heel goed voorbeengebruik, zet hij heel ver weg. En het achterbeen komt eronder en heeft heel veel veer en heel veel zweefmoment. Ook vanwege zijn goede draf en ook vanwege zijn goede stap wordt het paard vandaag opgenomen in het stamboek Ster met een eerste premie. Prachtig resultaat van deze rubriek 6C. Een eerste premie voor catalogus nummer 96. Een tweede premie voor catalogus nummer 95 en 90. En dan een derde premie voor catalogus nummer 94. Een ereronde, eigenaren van harte proficiat. Dan willen we graag in baan 1 meteen door naar rubriek 7. Premiekeuring van 4 jaar en ouderen. Stamboekmerk voor sterverklaring. Dan kijken we of het net zo mooi gaat lopen als in Nissen, waarin de hele rubriek een eerste premie kreeg. Dus snel naar de baan. Wie weet wat de uitslag wordt. Catalogus nummer 97 en 98.
sterk gebouwd en met name de lenden waar hij wel wat sterker, wel sterk is. Dus er ligt goed kruis in. De stap is verzoekend naar de takt en de regelmaat en de draf is hij op voorhand. En zou hij ook deze klasse kunnen hebben, vandaag krijgt hij gewoon een derde brengen.
druk en voldoende ruimte. En de draf met die schakel op de boven. Goede houding. Mooi front erop. Voor ze al klappen, maar dan krijg je een eerste premie. Gefeliciteerd. Twee standaardmerries van fruitverhoging. Beide van dezelfde eigenaar, dus je mag nummer 98 wel opzetten. Nummer 98 is een paard met veel front, heeft een lange hals, ook een goede schouderrichting, een lang schouder. In de bovenlijn, kruislendenpartij, zou je misschien ietsje sterker mogen zijn. Maar heeft goede verbindingen verder. Kruis is voldoende van lengte en ook van ligging. Het beenwerk zou wat harder en droger mogen zijn. In stap mag dat paard wat meer tact erin hebben en ook wat meer ruimte. Af en toe wat taktverlies daarin. In draf dan blijft hij wat op de voorhand. Zou je het achterbeen meer onder moeten brengen. Het paard wordt vandaag met een derde premie beloond. Vanwege zijn goede exterieur. En dan hebben we nummer 97. Een paard met een voldoende edelhoofd. Heeft ook een lange hals. Daar een lichte onderhals in. Goede bovenlijn. Ietsje strak op de lendenpartij. Kruis is voldoende van lengte. Ook goed van ligging. Paard was licht weeg gekoot aan het voorbeen. Paard wat voldoende ruim stapt. Ook krachtig stapt. In draf heeft hij een goede buiging in het achterbeen. Heeft hij een goed voorbeengebruik. Het paard wordt vandaag opgenomen en ster verklaard met een tweede premie.
Inmiddels is in baan 2 het laatste veulen gedaan. Kadastersnummer 49 is niet aanwezig. Dat zou het laatste hengsteulen zijn. Dit is het laatste merkveulen. En daarna kunnen we de baan opbouwen voor de enters en centers. Graag attentie aan de terreincommissie. Baan 2 is omgebouwd naar een tribune. Nummer 58, hoofdbenen peulen, zou misschien iets meer neklengte kunnen hebben. Heeft een goede kruisligging en een goede schouderligging. Met name in het spronggebrek zou de bouw van het spronggebrek zou correcter kunnen. De stap is voldoende vlot en de draf heeft een iets hoog ritme en zou daar iets meer kunnen onderbrengen, maar krijgt dus tweede premie gedaan. Gefeliciteerd. Oproep aan de F-merries naar de baan. Baan 2.
catalogus van de hekstreuzes en de merktreuzen staan besproken in de kampioenskleuring. Dat zijn allemaal in de eerste serie. Voor de hekstreuzes catalogus nummer 42 en 45. En voor de merktreuzen catalogus nummer 64 en 57. Nogmaals, catalogus nummer 52, 42 en 45 voor de hekstreuzes, merktreuzen 57 en 64. En dan komen dan bij de keuzes van gisteren. Voor de hekstreuzes waren dat catalogus nummers 2 en 8. En bij de merktreuzen 22 en 23. Dus dat is weer een mooi geheel voor het kampioenschap straks. In baan 2 gaan we nu door met de keuring van de enkelmerk.
letters, dus schrijf Eftelstraat baan 2, de vuur staat klaar.
viert dat met 6-jarige stermerrie. Het klinkt altijd heel oneerbiedig van u wordt niet uitgenodigd of u wordt uitgenodigd. Als u niet wordt uitgenodigd wil ik niet zeggen dat u geen goede stermerrie heeft. Want een stermerrie is een stermerrie en we hadden 4 leuke stermerries, goede stermerries. Ja, daar zitten verschillen in. Ik begin met nummer 101. Een paard met een edel hoofd, veel front, goede schouderligging. En dan in de bovenlijn vinden we voor een jong paard zou hij wat sterker mogen zijn. Het kruis is voldoende van lengte, ietsje hellend. Paard wat in stap voldoende ruimte heeft, ook makkelijk stapt. Maar in draf zou je iets meer gedragen mogen zijn en wat meer ruggebruik mogen hebben. Dus geen uitnodiging voor de centrale keuring, maar wel een hele goede stermerrie. Nummer 102. Ook een paard met een edel hoofd. Heeft een voldoende lange hals die wat horizontaal is. Goede schouderligging. In de bovenlijn voldoende sterk. Kruis is voldoende van lengte en ook goed van ligging. Paard wat in stap ook voldoende ruim is. In draf heeft hij goed achterbeengebruik. Maar zou in de bouw en in beenwerk iets meer moeten scoren voor een uitnodiging. Wel een hele goede stermerrie. Dan krijgen we nummer 99. Een paard met een veel front, een lange hals, ietsje stijl in schouder, sterke bovenlijn. Ook een voldoende lang kruis. In stap is hij voldoende ruim, ook voldoende krachtig. En in draf, dan maakt dit paard zich groot. Dan rijst hij in de voorhand, goed voorbeengebruik. En met het achterbeen stampt hij de klinkers eruit, zeggen we wel eens. Maar een paard wat een heel sterk achterbeen heeft, ook veel zweefmoment daarin. Het paard krijgt een uitnodiging en zowel een eerste premie. Dan krijgen we nummer 100. Ik denk dat die overgemeten moet worden, dat hij wat te klein is. Maar een paard met een voldoende edelhoofd, een lange hals, ietsje diep uit de borst komt. Een sterke bovenlijn. Kruis is voldoende van lengte, maar ietsje hellend. Het paard is ook licht sabelbenig. Een paard wat makkelijk stapt, ook ruim stapt. Een paard wat in draf ook erin klimt. En ruim zijn voorbeen wegzet en het achterbeen er ook heel goed onder zet. Ook dit paard een eerste premie en uitnodiging voor de centrale keuring. Dus een mooie uitslag. Betaalsnummer 199 krijgen een uitnodiging voor de centrale keuring. En betaalsnummer 102 en 101 zijn niet uitgenodigd. Dus de betaalsnummers 199 zijn ook uitgenodigd voor de kampioenskeuring vanmiddag. En dan krijgen we een ereronde voor deze mooie merries. En dan gaan we door met rubriek 9, de 7 jaar en oudere stermerries. Nog 2 merries die we graag hier willen zien bij baan 1. En dan kan begonnen worden met het ombouwen van de baan naar de kampioenskeuring. We hebben afgesproken dat we om
bovenlijn is voldoende, is iets strakke bovenlijn, met name het beenwerk en de stand van het achterbeen zien we graag iets correcter en we zien een stap ook terug dat het kort en stug is en in de draf zou je wat meer balans kunnen tonen en ook meer kracht. En dan krijg je een derde training gedaan. Nummer 66, luxe enter, goed gebouwd, goed kruis, lang gelijnd, stap is actief. En de draf is een goede houding en souplesse erin, deze enter krijgt daar een eerste training. Gefeliciteerd. Een oproep voor kadaals nummer 103 om naar de ring te komen. En een uitnodiging natuurlijk voor het enter. Dat zojuist een eerste training heeft. Dus de kadaals nummer 66 van de enter vanmiddag naar de kampioenskeuring. Nou, nummer 1 is het laatste paard in de baan. Dat dadelijk nog opstellen en dan kunnen we door naar het middagprogramma.
De groep voor de keuring van vandaag. 7 jaar en oudere stermerries. We hebben 2 merries terug. En datzelfde geldt eigenlijk een beetje wat ik bij de 4 tot 6-jarigen zei. Het zijn goede stermerries. Maar het is soms heel onvriendelijk om te zeggen dat ze niet worden aangewezen voor de centrale keuring. En we geven geen tweede premies meer. Maar daarom blijven het wel hele goede stermerries. Voor mij staat nummer 103. Een merrie met een lange hals die ietsje diep uit de borst komt. In de bovenlijn is hij ietsje gezonken. Op de lendenpartij is hij wel sterk. Kruis is ietsje hellend. Paard beschikt wel over hard en droog beenwerk nog. In stap zou hij wat meer tact mogen hebben. In draf dan heeft hij wat een hoog ritme en mag hij iets meer te dragen. Paard krijgt geen aanwijzing voor de centrale keuring. Maar wel een hele goede stermerrie. Dan krijgen we nummer 104. 104 heeft een voldoende edel hoofd, zou iets meer neklengte mogen hebben. Heeft ook een hals die verticaal is, ietsje onderhals, komt wat diep uit de borst. Paard heeft wel een sterke bovenlijn. Aansluiting kruislenden is voldoende. De kruis is ietsje hellend. Paard zou iets meer voorbeenlengte mogen hebben. In beenwerk zou wat harder en droger mogen zijn. In stap is hij voldoende ruim. In draf zou je iets meer te dragen mogen komen. En ook het achterbeen iets meer onderzetten. En het voorbeen wat verder wegzetten. Paard krijgt ook geen aanwijzing voor de centrale keuring. Nou, ik denk dat wij hier als groep juryleden wel tevreden zijn over de kwaliteit die we vandaag gezien hebben. 3 hele mooie eerste premies bij de 3-jarigen en 2 aanwijzingen bij de oudere merries. Dus u mag spreken van een goed resultaat van uw fokdag.
Als u zegt van ik vind het leuk om eens een keer mee op te bouwen, mee af te breken. Dat doen we tijdens de keuring in Missen, dat doen we tijdens de keuring in Schijndel hier en straks weer in de keuring in Bokstel. Hartstikke gezellig om dat met iedereen te doen. En mogen we dat ook een keer met u doen. Meld u eens aan, zeg eens wat uw wensen zijn of wat u ziet wat we allemaal doen. Handjes komen wel op beslissende momenten gewoon af en toe tekort. Ik zie degene klaarstaan die aan de tuikenrubriek mee gaan doen. Dus dan geef ik dadelijk die alle aandacht. En dank dat u er allemaal bent. Vrijwilligers, help ons even door de middag heen. Als het weer het ook doet, krijgen we een prachtige kampioenskeuring met een prachtige 2 tuigpaarden hier. Ik zou zeggen, jury, neem uw plek in. Heel veel succes. De ringmeester, dat is wie? Die hebben we net nog als ringmeester weggeplukt. En die staat nu daar weer in de hoek. En ik zie dat Albert op zijn post is. Die zorgt dat de uitgang bewaakt wordt. En volgens mij staat Heddy bij het voorterrein. En die zorgt dat iedereen op volgorde erin komt. Ontzettend veel plezier. Iedereen heel veel succes. En op naar weer prachtige kampioenen. Hallo? Ja? Ja, het werkt allemaal, hè? Oké. Dankjewel, Jan-Hein, voor de opening. We gaan beginnen met de open klasse. We hebben daarvoor 9 deelnemers. En als eerste wil ik binnenroepen onder nummer 9, Hoveniers Wester Anneke. Anneke, die is een 9-jarige stermerrie van Pier uit een Ulke moeder. Die emmers, zouden die aan hun geven? Dat weet ik niet. De Merrie heeft 9 winstpunten en heeft intussen nog al 6 nakomelingen gefokt. Dus ze worden niet alleen ingezet voor het tuigen, maar dus ook voor de fokkerij. Als tweede komt binnen nummer 158, Aukje van het Him, een Tjalle maal Beert, een Merrie die is 13 jaar oud, die heeft als predicaten ster, sport elite, 3 maal A, dus dat betekent dat ze alle 3 de sportpredicaten behaald heeft, zowel mennen als tuigen als onder zadel. En die rijdt in de ereklasse en die heeft tot nu toe 37 winstpunten en heeft intussen ook al 5 nakomelingen gefokt. Dus het is een merrie. Als derde is net binnengekomen nummer 151, Teuntje van de Slachterdiek, een kroonmerrie, kroon sport elite merrie, 3 maal A, van 11 jaar oud, 40 winstpunten. En ook die heeft intussen al 6 nakomelingen gefokt. En de rijder is Sale Visser. Dan komt binnen onder nummer 314 Hieke van Bokkum, een IJzer maal Torbe, een stamboekmerrie met als rijder Jelle van der Weijden. Deze merrie is dus nog stamboek. En vorig jaar waren zij kampioen dames Zuid met Simone Jongbloed en het beste limietpaard Zuid
En toen de tijd met de rijder Lubbert van Oene. Dan is er binnengekomen Rooske R. Rooske R is een Mathies uit een Alke merrie. Dit is nog een Veulenboek merrie. Deze is 4 jaar oud en die loopt sinds dit seizoen in de limietklasse en heeft 7 winstpunten. En de rijder is Dotjan Rijmakers. Dan is binnengekomen onder nummer 187 Oetske van de Schubbenstraat. Een Jurre, maar Jisse, een hengst die intussen wel het sterpredicaat heeft behaald. 5 jaar oud, 28 winstpunten en de rijder is Teun Zwane. Dan zou binnen moeten komen 246. 246 is Bente, is een afstamming Martijn P. maal Tjitte, is 16 jaar jong. Merrie is Veulenboek en sport, loopt in de limietklasse, heeft 1 nakomeling en heeft intussen 14 winstpunten. Wordt gereden door Lisa van Gils. Dan komt binnen onder nummer 641 Cornelis Oprecht. Cornelis is een Alwin maal Maurus. Die is op de keuring in Nisse, is deze hengst sterverklaard. Die is 9 jaar oud. Of deze hengst, het is een ruin, sorry. Het is een ruin, heeft 25 winstpunten. En de rijder is Rob Landweer. En dan komt binnen onder nummer 14. Ik weet alleen nog even niet door welke ingang dat die komt. Moeten we even kijken. Oh, die komt door de uitgang binnen. Dat hebben we ook afgesproken. Dat is nog een heel jong paard. En die was een beetje bang door die tunnel. Vandaar dat we toegestemd hebben dat hij door de uitgang binnen mag komen. En Jellebee is een Rijndel maal Dries. Een hengst die Veulenboek is 6 jaar oud. Heeft intussen 2 winstpunten. Rijdt in de limietklasse. En de rijder is Gerrit Wagenaar. Dat zijn de 9 combinaties. De arbiter is bijna klaar met de inspectie. En als die helemaal klaar is, dan gaan we afrijden. Over de rechterhand, hè? Wacht. Die ook veranderen, ja. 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 En we doen het straks. Hoe ver is de arbiter? Oké, ja, de arbiter is klaar. Probeer elkaar een beetje de ruimte te geven, mensen. De baan is groot genoeg, dus laten we even zorgen dat we alle paarden goed kunnen zien. Dat het een mooi schouwspel wordt van onze Friespaarden hier in Zuid-Nederland. Ja, kom maar. Even stoppen, even stoppen, even stappen. Even stappen. Nummer 151 wordt verzocht om de baan te verlaten.
even 151 de baan verlaten en dan kunnen we verder met het concours. Even rustig, even opletten. Verdeel je eigen een beetje. Ja, even allemaal zorgen dat je een beetje ruimte hebt. Ja? Ja, wat mij betreft mogen jullie weer beginnen. Ja. Linda Wester begint direct met het eerste met hand te veranderen. Hier bij de ringmeester. Gerrit, als jij nog even door wil rijden. En Linda. Hier van hand veranderen. Kijk even uit, jongens. Even opletten. En de rest kan natuurlijk aansluiten. Hè? Hou elkaar een beetje in de gaten. Je krijgt tegenliggers. Even een beetje elkaar de ruimte geven. En dan kan de jury direct even kijken of dat ze met de voorlopige of een definitieve opstelling, dat weet ik niet. Maar in ieder geval dan gaan we ze direct binnenroepen halen. Binnenkomen. 187, 632, 158, 9, 641, 14 en 2, 46. Oh, 314. De nummer 14 is 314, sorry. 641, even kijken. Op de 1, 2, 3, 4. Vierde plek. Vierde plek. Nummer 9, wat heb je hier gelaten? Het is 314 En nummer 9? 14 en 246. 314, sorry, even 314, 14 en dan 246. Ja. Ondertussen een oproep aan de hengstveulens die deelnemen aan het kampioenschap om alvast klaar te staan voor de ring. We gaan overrijden bij de eerste 5. Nummer 6, 41 is de laatste die mee mag overrijden. De eerste 5. Ja. Rechterhand. Als ze direct weer aan het rijden zijn, mensen, die mag best een applausje geven. Die paarden kunnen daar wel tegen. Het is niet de eerste keer dat ze van huis afkomen. Dus je favoriet mag je best aanmoedigen om te kijken van wie dat jij de beste vindt. Bij de ringmeester weer van hand veranderen. Teun, van hand veranderen, opletten. De jury laten staan, hè? Ja. En dan zijn ze weer op de andere hand en dan kan de jury gaan beoordelen wie dat ze vinden dat het beste is. Je ziet, er zit best wel wat verschil in. Dat moet ook, dat mag ook. Maar er zijn ook het trainingsniveau is natuurlijk best verschil in de ene en de andere. Ook leeftijdsverschil zit er nogal wat in. En het zijn merries, hengsten en ruinen in dezelfde groep. Dus er zit best wel wat
te kiezen. Sorry. Als eerste mag binnenkomen nummer 187, tweede 632, nummer 9, 641 en 158. Mag ik dan de mensen van de organisatie uitnodigen om de strikken aan te hangen? Teun, wat is dit gevoel? Dat is een keer de eerste, hè? Dat is een keer iets anders, hè? Ja, dat is een keer wat anders als achteraan staan. Heel goed. Proberen zo te voltooien de rest van het seizoen. Je bent mooi bezig, dus dan moeten we in ieder geval kijken om dat te kunnen handhaven. Nee, ik kom bij jou. Ik ga even naar Linda, hoe dat het voelt hier in het zuiden. Dat is natuurlijk een heel eind van huis af. Warm hè? Veel warmer dan bij ons. Ja. Maar het is hier ook droog, hè? Dus. En droog. Maar ja. de sfeer, hoe vind je die? Top. Oké, Ja, dankjewel. top sfeer. Ja, heel leuk. Er komt nog een toelichting door de jury. Dankjewel Jan. We hebben op de eerste plek gezet nummer 187, een paard wat mooi in het front zat. Dus mooi voorzet het weg, voorbeen en achterbeen treedt hij mooi onder. Nummer 632 gaf echt wel partij. Het kon stuiveltje wisselen zijn, maar we vonden hem iets minder in zijn front. Nummer 9 werd keurig voorgesteld, heeft zich ook wat opgewaardeerd net in het ronderijden. Alleen op een gegeven moment werd hij wat langer in zijn verrichting. 641 en 158 hebben beide goede partijen meegegeven met het overrijden met de rest van de deelnemers. Deelnemers in ieder geval bedankt. En we zien jullie graag straks terug bij het kampioenschap voor de vrouwen. Dankjewel. Ja. Gewoon rond, dan doen we hier van hand veranderen, dan doe je ook en dan rijden we door naar je huis. Teun, kom je hier in? Gaan we rechts. Zo. En dan kunnen we door naar jou. Ja. Goed. Dan doe je hier van hand. Ja. Ja. Ja, kunnen we gaan? Nee. Oh, wacht tot wij het zeggen. Ik vind het altijd heel knap wat een rijder kan zien, wat er voor hem rijdt en dat kan. Zo zie je toch dames en heren een grote verschillen, ook in de leeftijd. De jongste is 4 jaar, oudste 16. Daar zit een stermerk bij, er zit een sterhengst bij, er zit een veugelboekmerk bij. Dus van alles wat wil, ruim zit er een bij. Dus het is, vind ik altijd een heel prestatie om het goed tussen de burgers te houden bij ons. En om dat een beetje netjes te blijven rijden. En ook om het toch voor de toeschouwer echt een spektakel van te maken. Dus ik hoop dat jullie de direct met eer ook zullen waarderen als we jullie langskomen. En dan gaan we bijna. Ondertussen oproep voor commissaris nummer 8 van de Hengsteulen. Graag melden bij de ringmeester.
Zijn de kinderen de baan uit? Free, bij mij bepaald mag jij ze af laten rijden. De ereronde. En als de rijders respect voor elkaar hebben, blijven ze ook in deze volgorde rijden. Het is geen kunst om in een ander voorbij gaan te rijden, maar dat gaan we in de ereronde natuurlijk nooit doen. Dat komt de sport in ieder geval niet ten goede. Laten we daarin heel eerlijk zijn en ons eigen gedragen zoals het hoort. Even opletten. Teun, opletten. Dames, kijk uit, kijk uit. Ja? En kijken wordt verlopen, hè? Ze komen nog 1 keer bij u langs en dan gaan ze de baan verlaten. Rijders, allemaal bedankt voor jullie deelname. Ja, dat wordt hangen. Nee. Ondertussen nog een oproep voor de heensteunen met spoed naar de baan. Anders dan missen het misschien wel het kampioenschap. Dus we gaan verder met het kampioenschap heensteunen. Daar verwachten we kataars nummer 2, 8, 42 en 45. We zijn op zoek naar kataars nummer 8 van de Veulens. Dat is Dirk Uteklee van de familie Verbeek. Graag kataars nummer 8 naar de kampioenschap.
van Hilbrand met een Epke stamboekmoeder, gefokt en een eigendom bij Verbeek. En dan vandaag kreeg ik een eerste premie en werd uitgeloot voor het kampioenschap gedaagd nummer 42. Floris van de Oude Kleefse Baan, een zoon van Niek, uit een oude moeder, een stermoeder, gefokt en een eigendom bij Van Rossum in Overasselt. En als laatste, catalogus nummer 45, Don T., ook een zoon van Niek, uit een Teunische stermoeder, gefokt en in eigendom bij Tonen in Marenkessel. Er zijn dus twee hengstveulens uit een stamboekmoeder, of en zelfs veulenboekmoeder hier, die straks ook nog nadat de merrieveulens, de beste merrieveulen is aangewezen, gaan kampen, wellicht tegen een merrieveulen. Dus laten we daar ook nog even, dat vooral ook even in de gaten houden. Stelt zich op voor de jury, catalogus nummer 2, Douwe van der Lonkveenhoeven. We willen graag een ringmeester nog extra bij de ingang. Graag nog een ringmeester extra bij de ingang. En ja, komt in de baan catalogus nummer 8. Dirk de Boekeling.
En dan catalogus nummer 45, John T., ook een zoon van Nick. Komen ze allemaal weer terug om elkaar catalogus volgorde rond te stappen als de kleine zwanger is. En dan is het handiger om straks met de volgende rubrieken de uitgang te houden en de ingang te houden, zodat het niet allemaal opgepropt op straat is. Oké, hier hebben we de groep hengstenveulens. Vanmorgen hadden we ook 5 hengstenveulens met een eerste premie. Hier zie je een selectie van gisteren, 2 eerste premieveulens. En vandaag ook weer 2. Ja, we hebben ze allemaal weer zien draven en zien stappen. En voor ons is, ik zal eerst de reservekampioen wel bekendmaken, misschien iets makkelijker, dat is nummer 42 geworden. Veulen wat makkelijk stapt, goede houding heeft en los door zijn lichaam draaft. Kampioen is voor ons nummer 45, een veulen wat heel goed stapt, heel makkelijk draaft en heel veel houding heeft. Gefeliciteerd. Kampioen hengstveulens 2025 in Schijnhoofd, catalogus nummer 45. De zoon van Nick, Don T. uit de Teunis stermoeder, gefokt en in eigendom bij stal J. Toon in Manenkessel. Van harte proficiat. En dan is er de
reservekampioen. Kataats nummer 42, Floris van de Oude Kleefsebaan. Een zoon van Niek uit een oude stermoeder. Fokte in eigendom bij Van Ossen en Overasselt. Van harte proficiat. Maar let op, catalogus nummer 2 en catalogus nummer 8 zijn nog niet uitgerangeerd, want er is straks nog de verkiezing van het beste veulen uit een stamboek of veulenboekmerrie. Dus beiden kunnen komen voor die rubriek terug nadat ook de merrieveulens de kampioen is uitgeroepen. Gereden zal het nodig voor ons gemaakt voor de beste kampioen, of voor de beste veulen uit de stamboekmerrie. Sorry, dan is het alleen nummer 8 die daarvoor wordt teruggevraagd. Dus catalogus nummer 8 komt terug voor de verkiezing van het beste veulen uit een stamboekmoeder. We hebben wat aanpassingen in het programma. Terwijl de linten worden aangehangen en felicitaties worden gegeven en natuurlijk mooie fotomomentjes zijn voor deze kampioen Henk Veulens en reservekampioen. Dan kondig ik alvast aan, of licht ik het programma wat verder toe. We krijgen dadelijk de presentatie van een merrie die de afgelopen jaar een sportpredicaat behaalde. Dat is één merrie die zich presenteert na deze hengstveulens. Later in de middag komt er nog een tweede keer een presentatie van merries met een sportpredicaat. Dus dat hebben we wat verdeeld over de dag. Verder volgen we het programma en de tijden zijn alleen wat aangepast. Als iedereen de baan heeft verlaten, een eigenaren, dan doen we nog een ereronde voor deze mooie kampioenen. Bonte, de zoon van Niek. En natuurlijk de andere zoon van Niek. Twee Niek de wilde kampioenschap.
komt in de baan. De presentatie van Mary met een sportpredicaat. Teuke van de Slachtendiep. Ze is gefokt door de heer J. van der Wal en de eigenaar is Grietje van der Wal. En ze wordt gereden door Laura Roling van dressuurstal Laurena. Teuke is een 11-jarige kroon, sport, elite, triple A-merrie van Bilster 463. En uit een stermerrie van Olof 315, die weer uit een model sport AA-merrie van Teunis is geboren. In 2019 werd Teuken reservekampioen 4 jaar en oudere merries op de Fokdag in Wolvenga. En in 2020 behaalde Teuken haar kroonpredicaat. Teuken is een kleindochter van drievoudig centraal kampioen Drieske van de Slachtendiep, een bekende naam. En in 2022 behaalde Teuken haar triple IBOP predicaat met 83 punten in de rijgroep. In 2023 behaalde ze sportpredicaten in het dressuur en in het mennen. En in 2024 behaalde ze haar sportelite-predicaat, dat ze de lichte stoer met 5 winstpunten is geclasseerd. Teuke heeft ondertussen ook 6 nakomelingen. En hiervan heeft ze er 4 zelf gedragen en 2 zijn er geboren middels embryotransplantatie. De oudste 2 dochters hebben inmiddels het sterpredicaat. Teuke behaalde de afgelopen 2 jaar vele titels, waaronder bronsklasse M mennen, reservekampioen klasse Z mennen, reservekampioen klasse ZZ mennen en reservekampioen Z1 dressuur, kampioen Z2 dressuur, reservekampioen damesklasse Zuid tuigen en reservekampioen 4 jaar en oudere merries op de Fokdag in Ternat. Winnaar was ze ook van de Xersina trofee. Een paard dat dus op alle fronten heeft gepresteerd en nog steeds presteert. En we vonden het een mooi idee nadat we vooral aandacht aan onze fokproducten hebben besteed het afgelopen jaar. Naar de meest duurzame merrie en de preferente merries hebben in het zonnetje hebben gezet. En vonden we dat het nu ook tijd was om de merries met een sportpredicaat, wat toch echt een grote uitdaging is, hier te presenteren. Eigenlijk de ruiterste gelegenheid te geven dat hier te doen. En ook voor de fokkers mooi om te zien waar hun fokproducten, wat dat er uiteindelijk voor een resultaat kan zijn. En ook iets om heel erg trots op te zijn, denk ik. Daar ligt nog een heel klein eindje op muziek. We hebben even geen muziek, we houden het even rustig. Zo nog even een laatste ronde voor Teuke van de Slachtendiep. Een imposante merrie die gepresteerd heeft op alle fronten. En een applaus mag natuurlijk wel, zeker. Dankjewel Laura voor het presenteren van deze prachtige merrie. Dan gaan we verder met het kampioenschap van de merriebeulers.
Dan hebben we nu natuurlijk de merrieveulens, de 2 merrieveulens die gisteren werden uitgezocht uit de eerste en een eerste training hadden en die van vandaag. Getalens nummer 22 is een dochter van Mans, Diamant K. Het is een fijne stamboekmoeder, vochten in eigendom bij Kruiders in Langeboom. Wij hadden gisteren een eerste training. Getalens nummer 23, Freya BCS, is een dochter van Gossen uit een oude stermoeder, gevochten in eigendom bij Hooimeijer van der Laan, dus in Abbenbroek. Dan getuigen nummer 57, hadden we nog eens een eerste training. Taya van Dulven, een dochter van Jeppe, uit een boetstermoeder, gevochten in eigendom door Tilburg in Wijk en Aalburg. En als laatste, getuigen nummer 46, Valentina, een dochter van Johannes, uit een Andries stermoeder, gefokt en in eigendom bij Van der Wielen in Os. Graag via de uitgang en dan straks weer via de ingang naar binnen, dus weer naar de voorring doorlopen. Getuigen nummer 63, Freya BCS, de dochter van Gossen. Dankjewel, Freya. En dat is Freya van Dulven, de dochter van Jeppe. En dan getuige nummer 64, Valentina, de dochter van Johannes.
dan moet je rondstappen en afwachten wat het verdict van de jury zal zijn. Diamonka. Als eerste staat nummer 22, Hans Dochter uit de Stijn, Stamboek. Raya BCS, getrouwd nummer 23, Kosterdochter, oude moeder, stermoeder. Jefferdochter Faya van Dulven, getrouwd nummer 57, stermoeder. Getrouwd nummer 64, Valentina. Dochter van Johannes, een Andries, sterpreferente moeder. Ja, hierbij de uitslag van onze merrieveulens. We hadden vanmorgen ook 6 merrieveulens met een eerste premie. We hebben plezierig gekeurd vanmorgen, alleen de aanvoer. Morgen ging een beetje traag op gang, maar toen we 1 keer het gang hadden, ging het prima. 4 leuke veulens, ik denk een van de jongste tot misschien wel de oudste, dat weet ik niet, maar de Benjamin. De reservekampioen voor vandaag is nummer 22 geworden. Veulen met een mooi hoofd, goede bovenlijn, makkelijk dravend. Ja, dan is er kampioen. Nou, er was één, die was wel heel eigenwijs en die stukte er ook wel een beetje tussenuit. Met zijn vleierige, makkelijke dravend, nummer 57. Gefeliciteerd. We hebben een kampioen merrieveulens, Faya van Dulven, de dochter van Jeppe, het grondje van Dulven, Ster. Dochter van Boet, gevochten in eigendom bij Gabrielle van Tilburg, uit Wijk en Aalburg. Van harte proficiat en een mooie reservekampioen hebben we in catalogus nummer 22, Diamontka, Mansdochter, een kleine Stamboek-merrie, dat is toch ook weer heel bijzonder. Gevochten in eigendom bij Kuipers in Langeboom, van harte proficiat en natuurlijk vragen we Diamontka dadelijk terug in het kampioen of in de uitvoering van het beste veulen uit een stamboekmoeder. Het merrieveulen betekent heksveulen kampen. Catalogus nummer 8 komt dan dadelijk weer terug in de baan. Eigenaren van harte proficiat. Deze 2 veulens komen dadelijk natuurlijk ook terug in het kampioenschap, in het jeugdkampioenschap. En dan gaan we weer van vooraf aan beginnen. Nou, de trotse eigenaren allemaal op de foto en als dan
alles is aangehangen, dan willen we graag een ereronde. Een mooie ereronde voor de mooie Faya van Dulven. Barbara. Valentina. Sorry. Diamonta. Getuige nummer 22, de dochter van Hans. Dan nu in de baan weer Henk Steunen uit de standaardmoeder, catalogus nummer 8. En catalogus nummer 22, van in de baan blijven, een rondje stappen, zodat we goed met elkaar vergeleken kunnen worden.
Ondertussen oproep voor kataars nummer 66. Graag melden bij de ring. Kataars nummer 66. Enter. Voor de kampioenskeuring van het jeugdkampioenschap. En ondertussen kunnen nu het Hengsteulen en Merrieveulen, allebei met een eerste premie uit de kampioensring voor de uitverkiezing van het beste veulen uit de stamboekmoeder. Ja, hier ziet u 2 veulens uit een veulenboek over stamboekmoeder, een initiatief van de Vakkerijraad. Voor ons is deze prijs gaat naar het nummer 22. Gefeliciteerd. Op een bijzondere prijs, kataars nummer 22. Diamond K. Beste veulen uit een stamboekmoeder. Dat heeft er extra aandacht. En toch vaak goed fokkende stamboekmerries die mooie resultaten geven. En het heeft de moeite om dat in een zonnetje te zetten. Proficiat eigenaar, fokker-eigenaar van dit veulen. Die kuipers uit Langeboom. Dan gaan we verder met het jeugdkampioenschap. Dan zien we weer de kaart nummer 22. Deze ronde. Jeugdkampioenschap krijgt het beste merrieveulen en de verfbeste merrieveulen en de 2 hoogste geplaatste Enders en Panthers. Dat geeft ons nu een rubriek waarin kataars nummer 22, kataars nummer 57 en dan natuurlijk het Enter kataars nummer 66 en het Panther kataars nummer 69 in de baan komen voor het jeugdkampioenschap. Op kataars volgorde.
binnenveld van het kampioenschap, het jeugdkampioenschap. Natuurlijk kennen ze al de taal van de 22, de harmonica. En we wachten nog even op, sorry, daar wachten we nog even op. We hebben weer de taal van de 57, Faya van Wilgen. Zij wordt gevolgd door de taal van de 66 vanochtend. En een eerste training kreeg Annelies van het Binnenveld. Een vierde dochter uit een Epkemoeder, vermoeder, gefokt door Hakens in Heeswijk. En het zwemmer, de plaats nummer 69 is Jes van de Marreliek. Een dochter van Teun uit een Beert stermoeder, gefokt door Bauma in Compagnie. En een eigen dochter bij Van der Ver uit Westkleven. En als de jury akkoord is, dan wil ik voorstellen om alleen het enter en het wenter ronde te laten draven. Waarna we dan het kampioenschap, oké, dat is akkoord. Dus alleen het enter en het wenter doen een ronde draven. De merkkeuzes hebben al heel erg hun best gedaan. En die hebben we goed voor ogen. En het is wel zo eerlijk om ze dan nu even wat rust te geven. Dus graag catalogus nummer 66 inderdaad. Het enter, Annelies van het Binnenveld. Annelies van het Binnenveld is een dochter van Tiede uit een Epke stermoeder. En dan catalogus 69, Jes van der Marreliek. En dan willen we graag de hele groep weer terug in de baan om op te stappen.
wachten ook nog even op de taak van de 22. Die dacht dat het al afgelopen was, maar het komt toch nog even komen. En dan is er weer Jamonka, de dochter van Mans. En de taak van de 57, Faya van Ulven, Jette dochter. En dan het enter, Annelies van het Winneveld, de vierde dochter. Uit de Epke, moeder. En de taak van de 69, Jess van de Marabie, dochter van Teun. Een veerstermoeder, gefokt op Bauma in compagnie. En een eigendom bij Vanderpen in West-Vleteren. Wie oh wie, wat kampioen. En hierbij krijg je natuurlijk ook de aandacht voor de sponsoren. Het jeugdkampioenschap wordt gesponsord door Den Oostedels in Mierlo. Daar ben ik natuurlijk zeer dankbaar voor. Nou, wie gaat dadelijk met de sheriff naar huis? Jeugdkampioen is er 25. Oké, nou we hebben wel even tijd voor gehad. Het is wel even iets moeilijks. Er staan 4 hele leuke jonge paarden, 2 veulens, een jaarling en een 2-jarige. Ik zal eerst verklappen waar de strijd tussen gaat, tussen 57 en 69. Veulen dat het heel makkelijk draaft, ook heel veel houding heeft. En een Twente dat heel goed gelijnd is. Kampioen wordt dit deze keer nummer 57, reservekampioen 69. Van harte gefeliciteerd. Nou, de kampioen Merkveulen wordt ook de jeugdkampioen natuurlijk. Dat is nummer 57, Faya van Wulpen, Jeppe dochter. Felicitaties aan Gabrielle van Tilburg uit Wijk en Aalburg, als fokker-eigenaar. En de reservekampioen, de reserve jeugdkampioen, mooie Twenter. Jess van de Marabie, nummer 69, de dochter van Teun, uit de Beerstermoeder en eigendom van familie van der Per uit West-Vleteren. Van harte proficiat.
En ondertussen een oproep aan de tuinrubriek, voor de damesklasse. Die zal volgen op deze rubriek. En daarna gaan we meteen door met de verkiezing van de beste 3-jarigen. Dat is de eerste training waarvan we ook 10 kandidaten hebben. Dus dit jeugdkampioenschap wordt opgevolgd in het programma door de tuinrubriek, damesklasse en dan vervolgens komt daarna de verkiezing van de beste 3-jarigen. En als alle felicitaties in ontvangst zijn genomen en alles is aangehangen, dan willen we natuurlijk nog graag een ereronde voor deze mooie jeugdkampioen en reservejeugdkampioen. Natuurlijk ook weer welkom bij het alweer kampioenschap. Houd je even terug. En dat is zeker nog het geval. Dat wordt nu de baan is zeer vrij voor de Zuidrubriek. Hallo. Ja, dames en heren, de jury is weer onderweg. We gaan de damesklasse tuigen rijden. Het gaat over het kampioenschap Zuid 2025. Dus er is een speciaal gelegenheid dat we het kampioenschap hier naar Schijndel hebben kunnen halen. Sieber Minkema heeft een prijs beschikbaar gesteld voor het schoonste geheel. En Sieber die mag dus ook het schoonste geheel beoordelen. We hebben een keer een man die het schoonste geheel beoordeelt. Dat is een keer iets anders. Hè? Dat moeten altijd dames doen, maar deze keer niet. Ja, oké. Heel goed. En de rijstijl nemen we natuurlijk ook mee. En we hebben voor alle rijders een extra prijs beschikbaar gesteld door Stoeterij Hovenier-Wester uit Tjerkaast. Als eerste is al binnengekomen nummer 246. Bente, ja. Deze hebben we straks ook al gezien, dus die is nu voor de tweede keer dat hij ook meerijdt in het damesnummer. En de rijder is Lisa van Gils. Ook naar de kleding kijken. Als tweede komt binnen nummer 641, Cornelis Oprecht. Die hebben we straks ook al gezien. En die wordt nu gereden door Cassandra Spierings.
Dus zowel de bewegingen worden beoordeeld, de rijstijl en natuurlijk ook de kleding, dus het geheel, de presentatie van het geheel wordt ook tevens beoordeeld. Dan komt binnen onder nummer 8 Hetzer B. En die wordt nu gereden door Barty Wagenaar. Zo. En als vierde komt binnen onder nummer 9, Hoveniers Wester Anneke. Deze hebt u ook straks gezien. Die wordt gereden door Linda Wester. Bij een kampioenschap moeten altijd alle 3 de juryleden gaan inspecteren. En ook met 3 beoordeeld. Dus vandaar dat ze nu met 3 de aanspanningen gaan inspecteren. Ja. Nee, ja, die andere afgemeld. Die heeft straks hier die sportpresentatie. Ja, gelukkig kunnen we de laatste paar jaar ook hier in het zuiden op een redelijk aantal deelnemers rekenen. Dus dat is ook wel fijn dat je ook echt een competitie hebt. Dat er ook meerdere rijders zijn. Maar ook op de concoursen dat je een mooie rubriek hebt. Dan is er ook echt een strijd. Dus dat vinden wij wel heel mooi. En we hopen dat dat zo blijft. De aanspanningen zijn geïnspecteerd en we gaan het rijden op de rechterrand. Neem afstand, dames, we hebben ruimte genoeg nu. Met 4 aanspanningen kun je je eigen ook heel mooi presenteren. We maken er geen racewedstrijd van. Probeer het paard mooi te laten zien. Als het kan, dan mooi op de achterbeen. Zet 41, we gaan van hand veranderen. Ja, dames en heren, moedigt u uw favoriet aan. Ze kunnen er tegen. Binnenkomen nummer 8 en nummer 641.
nog willekeurige volgorde. En dan nummer 9 en 246. Ja. De eerste twee is nog een willekeurige volgorde, dus er is nog van alles mogelijk. Dus je zult er allebei nog hard voor moeten werken om het kampioenschap in de wacht te kunnen slepen. Ik heb het eigenlijk al een beetje verraden, maar de eerste twee mogen over gaan rijden. 1 ronde op de rechterhand, dan van hand veranderen. En dan gaan we verder bepalen wie als eerste binnen mag komen. Ga je gang, Bertie. Op pad. Ja, dames, heren, laat nog één keer horen wie dat moet winnen. Je hebt nu de kans nog. Dat zal waarschijnlijk wel de laatste ronde zijn. Ik ga richting de jury, maar dat wil niet zeggen dat ze op moeten schieten hoor. De kampioen is bekend. Kampioen 2025, damesklasse Zuid-Nederland, wordt 641. En als tweede opstellen nummer 8. Ik geef de microfoon even aan de jury, die kunnen dat toelichten. Meneer Rijmakers, dank u wel. Ik zal de eerste twee even wat becommentariëren. 641, een hele blije verrichting. Goed aan het voorbeen, goed in het achterbeen. Het hoofd zit er mooi op. Orenspel is leuk. Alleen, ik heb wel één advies aan u. Gebruik de zweep wat minder. 2. Ging een beetje aan de diepe kant. En daardoor is de stelling een beetje weg, maar over de benen helemaal goed. En een welverdiende tweede plaats. Alsjeblieft. Dankjewel voor de toelichting. Dames, gefeliciteerd. We moeten toch iedere keer maar weer aan beginnen en durven om achter een paard te kruipen. En dan nog te zorgen dat hij blijft waar je hem wilt hebben. Ze krijgen nu hun erelinten uitgereikt. En we hebben het geluk dat er vandaag iemand van het bestuur van de Rijdersvereniging Nederland aanwezig is, die het kampioenslint uitreikt. En het zou ook nog wel eens kunnen zijn dat hij direct mee de ereronde wil rijden, maar dat weet ik niet. Ik ga hem nu even vragen. Heeft de ereronde mee? Ja, dat kan. Ja, hij gaat mee de ereronde rijden. En dan ga ik nu even naar de man die het schootje heel beoordeeld heeft. En dan krijg ik waarschijnlijk wel de toelichting van Sieber. Sieber kende, die praten wel even. Dankjewel. Ja, mij de eer om het schoonste geheel te beoordelen. Het schoonste geheel beoordeel ik op basis van het uiterlijk natuurlijk van de dames. Het ingespannen geheel, het paard wat ervoor loopt, de groom en het tuig en het karretje. Er waren voorbij 2 combinaties die er uitsprongen. Dat was nummer 8 en nummer 9. Ze staan ook nog mooi naast elkaar. Nummer 9 viel mij op. Ik vond het een fantastisch mooie hoed. Zit ook heel elegant op de kar. Dus daar val ik dan wel wat op. Nummer 8
vind ik ook heel mooi. Ik vind een mooie kleurencombinatie met het mooie heldere witte karretje, een mooie zilveren jasje aan. Maar met name de groom heeft me echt overtuigd met zijn kleding. Bijpassend bij de dame, mooi geheel, grijze schoenen aan, grijs vestje aan, stropdas, naar de kapper geweest. Dus bij mij gaat de mooiste combinatie naar nummer 8. Dankjewel, Siebere. Eerst kampioen. Alleen, hè? En dan de voornaal sluiten. Nee, dan en dan komt ze weer terug en dan kan Zalen de kan dan weer op. Ja. Nee, ja, maar we gaan direct eerst de ereronde rijden met alleen de kampioen. Dan kom jij hier terug en dan stapt Zalen op en die gaat dan mee de algehele ereronde rijden. Maar een kampioen moet altijd eerst alleen de ereronde rijden. Dus dat gaan we nu dus direct doen. En dan ga je weer opstellen. Maar we zijn nog niet klaar, dus je moet even wachten. Nee, dat mag niet. Nee, je mag hier niet blijven. Nee. Ja. Nee, je mag niet bij oma blijven. Moet bij oma zijn, hè? Ja, wil je meerijden direct, Siebere? Siebere? Wil jij direct ook meerijden? Wil jij direct ook meerijden, Siebere? Nee? Okay. Nou, dan gaan we de ereronde rijden met de kampioen 2025. Beloont u haar met een hartelijk applaus. Het is een prestatie, dames en heren, om dat te kunnen. Hele mooie verschijning. Nou, en nu zal de penningmeester Zalen Visser mee met de kampioen de ereronde gaan rijden. En dan kunnen de overigen ook allemaal aansluiten. Ringmeester. En ze hebben er echt voor moeten strijden, die twee. Wie dat nou echt de beste was. De anderen hebben natuurlijk ook heel goed hun best gedaan. Maar het ging vandaag tussen deze twee. Het was vinden wij, een heel mooi kampioenschap. Twee waardige paarden die aan elkaar gewaagd zijn. Hier blijf. Niet naar achter lopen. En zoals het hoort, wordt de bijrijder altijd weer teruggebracht op de plek waar je vertrokken bent. Dus de kampioen moet hier weer terugkomen om Zalen af. Of in ieder geval uit te laten stappen. En de anderen worden heel hartelijk bedankt en kunnen de piste verlaten. Dankjewel allemaal. Ik wil ook de jury heel hartelijk danken. Even wachten die dame. Wie dan? Nee, die mag wel. Oh ja, die dame mag wel gaan, zeggen ze nou. Bedankt. Blijkbaar moest iemand anders hebben.
Ik wou nog even van de gelegenheid gebruik maken om meneer Rijmakers nog even een beetje in het zonnetje te zetten. Hij is ruim 10 jaar wedstrijdsecretariaat geweest van Regio Zuid. Hij heeft het stokje overgedragen aan Renate Roling. En we willen hem toch nog even nog iets van een bedankje geven voor zijn diensten die hij gedaan heeft. Heeft hij altijd met veel plezier gedaan, als rijder, als groom. En we hopen hem nog heel vaak op de concoursvelden te zien. Ja, dankjewel Sale. Het is een hele mooie bord. Ik heb het met heel veel plezier gedaan. Maar ik vind in dit soort zaken, de jeugd moet ook een keer de kans krijgen. En ik heb altijd gezegd, je moet niet wachten dat ze zeggen, wanneer vertrekt die een oude. Dus vandaar dat ik het stokje overgedragen heb. Allemaal bedankt voor de prettige samenwerking. Dan gaan we verder met de verkiezing van de beste driejarigen met de eerste training. Er zijn vanochtend 3 merries met de eerste training aangewezen om dit kampioenschap te verschijnen. En daar zijn we natuurlijk super trots op. Het moet altijd maar afwachten of de kwaliteit er is. En elk jaar is dat lukt wel toch weer hier in het zuiden om een mooie groep voor deze rubriek bij elkaar te zien en te krijgen. Rondstappend op getafelsvolgorde, getafels nummer 80, Borstin A van de Heemstede, een dochter van Teun uit Amalia van de Heemstede, een model, en dat is een Johannes dochter, en volgens een eigen dochter, de danser in Houten. Dan nummer 82, Geertje van de Dijkstraatzaten. Een Tjelle-dochter uit een huisreferentprestatie, dubbel aanmoeder. En gefokt door Dijkstra en Dijkstra uit Bergen. En die in eigendom bij Vrolijk in Ommeren. En dan catalogus nummer 96, Oke van het Hooivent. Dochter van Mathies, met een Johannes Ster aanmerking, gekocht door Roel Delbroek uit Oudbergen en in eigendom van Arjen en Marissa Vrouwen in Strijen, vader en dochter. En als het dan vrij is, dan krijgen we de presentatie van nummer 80 voor Sin A van de Heemstede. Dankjewel. Vorstin A van de Heemstede. En dan catalogus nummer 82, Geertje van Dijkstraatzaten. De dochter van Tjelle. Marije van Dijkstraatzaten, sterk referentprestatie, dubbel A.
Dat was een dochter van Heitse. En gefokt door Dijkstra en Dijkstra-Berken en een eigendom van Vrolijk in Ommeren. Deerske van Dijkstra-Staten. En dan de derde, eerste premie Sterberry. Ulke van het Holben, dochter van Mathies. Uit Lalda van de Demroos-Zedelster. En dat is een dochter van Johannes. Fokker, Roldelbroek uit Oudsbergen en een eigendom van Arne Mauritsers. Vrouwen uit Strijen. Dat was de presentatie van de 3 eerste preliminaries van het prachtige resultaat van vanochtend. En wat is het genieten om deze koninginnen in deze baan te zien. Op een catalogus volgorde rondstappen en dan wachten we natuurlijk met spanning op wat verdikt van de jury. Wie wordt de beste 3-jarige Schijndel 2025? Ja, dan zijn we eruit. 3 hele mooie eerste premie merries.
ook 3 jeugdige paarden. Eén die stapt wat beter dan de andere, maar in draf zat er nog wel een klein verschilletje in. Vanmorgen hebben we ook een beetje meegeteld, maar goed, we gaan nu voor het paard met het mooiste exterieur. En dan wordt de reservekampioen het paard wat het beste stapt, vinden wij. De reservekampioen wordt nummer 82. En de kampioen nummer 96. Gefeliciteerd. Prachtig resultaat. Deze Kanjas van Merries. De kampioen, kataal 96, Ulke van het Holven. De Mathiesdochter, de Johannesmoeder, in eigendom van de familie Vrouwen in Strijen. Van harte proficiat met dit kampioen, deze 3-jarige kampioen en dan natuurlijk de reservekampioen, kataal nummer 82, de eerste van de Dijkstraatstaten. De Jelledochter uit de Heidse referentprestatie, moeder van Vrolijk in Ommeren. Van harte proficiat eigenaren, heerlijk genieten. Dit 3-jarige kampioenschap wordt opgevolgd door een presentatie van een 3-tal merries die een sportpredicaat hebben behaald dit jaar of het jaar daarvoor. En daar is Marissa al helemaal klaar voor, dus vandaar helemaal in een ruiter-outfit bij dit paard. Wel het familieteam Vrolijk, allemaal prachtig in hetzelfde shirt, heel professioneel. Tegen de bloemen, een roset en dit kampioenschap is gesponsord door Stoeterij Galloper. Natuurlijk super bedankt om dit soort zaken mogelijk te maken, hebben we deze sponsoren echt hard nodig. Dus Stoeterij Galloper sponsor van dit kampioenschap. En als de felicitaties helemaal zijn uitgewisseld, alle foto's gemaakt, dan willen we graag natuurlijk een hele fijne ereronde.
gaan we nu. Dan gaan we nu verder met de presentatie van de merries met een sportpredicaat. Als eerste verschijnt dan Ilkje C. Ilkje is gevolgd door Gert Tent en is in eigendom van Dressuur en Menstal Laurena. Ilkje wordt gereden door Laura Roling van Dressuur en Menstal Laurena. U zag maar eerder al de presentatie van de merrie met sportpredicaat. Ilkje is een eerste premiester, sportelite, preferente prestatiemerrie van Peer 411, geboren uit een ster preferente merrie van Wieger 334 en die weer uit een ster preferente merrie van Lute 304. Veel preferentrijk qua afstamming. Ilkje heeft een prachtige leeftijd van 19 jaar. Ze is heel duurzaam. Ze beschikt over een hele sterke bovenlijn en hard beenwerk. En ondanks haar leeftijd is ze altijd heel fanatiek met rijden en soms zelfs iets te fanatiek. Dat wil zeggen, je hebt er de handen vol aan. Ilkje is tot haar 15e altijd ingezet voor de fokkerij. Ze heeft 14 nakomelingen, waarvan ze er 10 zelf gedragen heeft en 4 nakomelingen zijn geboren middels embryo-transplantatie. Ze heeft 6 nakomelingen die sterpredicaat of hoger hebben behaald en ze is onder andere de moeder van Groot Sport, dubbel A-merrie, ster Sport, triple A Hengst, die de FTC heeft gewonnen, en moeder van multitalent Jeffrey C, die model, sport en triple A. Ilkje is op 15-jarige leeftijd van zadelmak gemaakt en omgetoverd tot sportpaard. Ze behaalde in 2024 haar sportelite certificaat omdat ze lichte toer en 5 winstpunten heeft. In 2023 werd ze kampioen KPS ZZ-zwaar. In maart dit jaar behaalt haar eerste winstpunt in de zware toer. Er is nog heel veel mogelijk met een merrie op leeftijd. Respect. Dankjewel Laurena, een laatste ronde en graag een mooi applaus voor deze merrie die al zoveel heeft gepresteerd in fokkerij en sport.
Ondertussen zien we de presentatie van Bo van Stal Bellenkleur. En Bo wordt gereden door Marissa Vertrouwen. En het is een 9-jarige grote sportmerrie van Johannes 484 uit een sterk referente moeder van Peer 411. Wielser Haan. Deze merrie is tevens de moeder van de goedgekeurde hengst Mathies 505-4. Bo is gefokt door Stan Derksen en is een eigendom van de familie Schouwen. Op 3-jarige leeftijd werd Bo verloofd gekroond verklaard. Later behaalt ze het definitieve kroonpredicaat dankzij haar sportprestaties in de dressuur, waar ze inmiddels startberechtigd is in de klasse Z2. Daarnaast is Bo ook succesvol in de aangespannen sport. Recent werd ze derde op het districtkampioenschappen in de klasse L, waarmee ze zich heeft weten te plaatsen voor de Olympiade in augustus. Aansluitend volgt de overstap naar de klasse M met als doel het behalen van het sportpredicaat in de menssport. Ook maakt ze regelmatig een buitenritje in de polder. Kortom, een super veelzijdige sport- en sportmerrie. Momenteel heeft Bo er 5 beulen aan de voet. Een merriebeul van niet 538. Daarnaast is het achterkant 45. Bo heeft inmiddels al 2 nakomelingen die het sterrenpredicaat hebben behaald. Dus veel respect voor deze merrie die zo veelzijdig is als schok- en sportmerrie. Dat is heerlijk genieten. Nou, dat is een fijne presentatie van Marissa met nog een laatste ronde. Natuurlijk graag een applaus. Een paar ongetrokken op de tijd. Dankjewel Marissa. En dan hebben we de laatste merrie met sportpredicaat. Oudje van het Zien. Ze heet wel Oudje van het Team hier welkom. Oudje is gefokt door de heer Wiemstra en is een eigendom van Dressuur en Menstal Laurena. En ook deze wordt gereden door Laura Roling van Dressuur en Menstal Laurena. Dus ook respect, dit is het derde paard dat we hier vandaag voorbrengen. Dus met veel waardering daarvoor. Oudje is een 13-jarige sportelite triple A-merrie van Challe 454 uit een sterpreferentiemerrie van Peer 411 en weer uit een stermerrie van Anton 343. In 2022 heeft Oudje haar triple A IBOK predicaat met 85,5 punten in de mensgroep behaald.
En ze heeft inmiddels 5 nakomelingen, waarvan de oudste het sportpredicaat heeft. En heel bijzonder, en echt een primeur voor vandaag, Oudje is de eerste merrie van het hele KVS-spanboek die dubbel sportelite is. En dit heeft ze behaald door sportelite te worden in de lichte toer met 5 punten. En omdat ze in alle 3 disciplines het sportpredicaat heeft. Dus zowel in dressuur als in mennen als in tuigen. En Oudje is de eerste merrie die deze presentatie heeft behaald. Er zijn verder maar 3 andere heksen ruimen die deze prestatie ooit hebben behaald. Dus het is uniek om dit paard hier te mogen zien. Oudje heeft de afgelopen jaren vele titels behaald. Dus kampioen Papo Friso Bokaal als 5-jarige. Ze werd 2 keer de beste merrie op het EK voor paarden op leeftijden als 6 en 7-jarigen. Het is Nederlands kampioen KPS klasse B mennen, reserve districtkampioen klasse B mennen, reservekampioen KPS klasse M mennen, districtkampioen klasse M mennen en Nederlands kampioen hipjaren klasse M mennen, reservekampioen KPS klasse Z mennen en ze werd 2 keer districtkampioen klasse Z mennen. En nog Nederlands kampioen hipjaren klasse Z mennen. Echt veel. Nog reservekampioen klasse Z mennen. En dan de beste liniekpaard Tuigen regio Zuid. Reservekampioen damesklasse Tuigen regio Zuid. Kampioen wintercompetitie KVS, klasse MP en ZP en zware tour geclasseerd. Bijna eindeloos wat er allemaal behaald is met dit paard. En veel waardering en respect voor de dressuur en Mental Lorena die dit paard zo ongelooflijk veel inzetten en doorrijden en uitbrengen. Veel waardering daarvoor. Ik zou zeggen nog een laatste ronde voor Oudje van het team. Dan met natuurlijk heel graag ook een applaus. En dan willen we graag alle 3, of alle paarden, bij in ieder geval de ruiter wat Lorena kan het maar 1 paard natuurlijk binnenbrengen. Maar zowel Bo van Stal Belleveur als met Marissa, Vrouwen en Oudje van het team. En nog een paard aan de hand. En dat zal... Stuwtje natuurlijk, die we daar straks al zagen. Dus graag even opstellen. Zodat we jullie goed kunnen bedanken en in de bloemen kunnen zetten. Super bedankt voor deze presentatie. Alle waardering. En als de linten zijn uitgedeeld en de bloemen, dan willen we graag nog een ereronde voor deze 2 paarden onder een zadel met de muziek eronder. Veel dank voor het hier willen laten zien van deze prachtige, talentvolle en
kanjers van paarden, die ongelooflijk veel prestaties hebben geleverd en mogen doen. Als de foto's zijn gemaakt, dan willen we graag nog deze ereronde van deze kanjers zien. Dan komt de jury aan de baan. Gaan we verder met de kampioenskeur van de 4 jaar en ouderen. Daar willen we graag geplaatst nummer 99 en 100 hier terugzien. Vanochtend een uitnodiging geven voor de VK. In de rubriek 4 tot 6-jarige ceremonies. Kijken hier natuurlijk nummer 99, Kees van het Ridderhof en het dochter uit het Ulwik Stersportmerrie. Vocht in een eigendom, vocht bij Wurms van meneer Achterin Muntel en een eigendom van Soeterij Bosdorp is afgericht. Nummer 100 zal zo weer terugkomen, Lotte van Bloemhof, de Johannes dochter. Krijgt de presentatie van Kees van het Ridderhof.
opgesteld dat Lotte van Bloemhof, Johannes, een dochter van Johannes, uit een Zender sterfsportmerrie, vocht bij Bloemhof en Bloemhof in Wolfswart en in eigendom van Rossum in Magen-Kessel. Dan de voorlopige occupantsvolgorde weer rondstappen. En dan zal de jury de kampioen en reservekampioen 4 jaar en ouderen bekendmaken. Je zou denken dat onze beslist toch wel altijd prijst. Maar wie wordt kampioen en wie wordt de reserve? Twee paarden terug voor het... Algeheel, voor het kampioenschap oudere paarden. De keuze was niet reuze, er zijn er 2. Ja, dan kan de een kampioen worden en de andere reservekampioen. Daar gaan we het niet te moeilijk over doen. We hebben nummer 100 gevraagd of hij wil laten overmeten, want we dachten dat hij wat aan de kleine kant was, maar hij is groot genoeg. Nummer 99 is de reservekampioen, dus nummer 100 wordt de kampioen. Gefeliciteerd. Mooie kampioen 4 jaar en ouderen, Lotte van Bloemhof, op de dagen nummer 100. Johannes dochter uit de zendermoeder, Fokke Bloemhof en Bloemhof in Wolfswart en eigendom van Rossum in Magen-Kessel. Van harte proficiat met deze kanjer. En dan Kees van het Brillenhof, wegreservekampioen. Kees is een dochter van Hette, uit een Ulrik stersportmerrie. Is gefokt bij Wilmers van de Meerakker in Hunsel en is eigendom van Soeterij Boszorg in Sint-Antonis. Van harte proficiat met deze reservekampioen 4 jaar en ouderen. De sponsor van deze rubriek, niet onbenoemd blijven natuurlijk, is Havens. Altijd
met een vrouwensponsor ook weer van ons. Super bedankt voor omdat dit mogelijk wordt gemaakt. Dus Havens als sponsor van deze rubriek. En ondertussen kan zagen we natuurlijk de deelnemers aan het algeheel kampioenschap binnen. Dat zijn op catalogus volgorde catalogus nummer 57, catalogus nummer 69, catalogus nummer 82, 96 en dan 99 en 100. Ereronde voor deze eerste training die ook uitgevoerd zijn voor het kampioenschap. Kampioen 100, Lotte van Bloemel, volgens de 99 van het Trillo. En daar zijn ze dan. Ze hebben al van alles gewonnen vandaag. En uiteindelijk komen ze dan bij elkaar in deze algeheel kampioenschap. En dat is allemaal nog een keer laten zien. Want, ja, je krijgt het niet voor niks. Het moet onderling flink omgestreden worden. En ik denk dat het goed is dat we allemaal één rondje laten vragen. En dat we dan
jullie vragen om de algeheel kampioen en de algeheel reservekampioen uit te zoeken. Met de jeugd natuurlijk. Met onze vertalingsvolgorde beginnen. Bijvoorbeeld de vertaling 57 Baia van Bulben. Vanochtend, of daar straks jeugdkampioen en de reserve jeugdkampioen vertaling nummer 69 volgt daarop Jens van der Margerie. En dan natuurlijk de reservekampioen 3-jarige Teertje van Dijkstraatstaten en de kampioen 3-jarige Ulke van het Rooien Holpen. En dan de reservekampioen 4 jaar en ouderen, Kees van het Brillenhof en Lotte van Bloemhof, die kampioen 4 jaar en ouderen werd. De baan is voor de jeugd. Het Menveulen, Baia van Bulven, de dochter van Jeppe. En dan mag er best een applaus om het nog mooier te laten lopen. Ik heb hier al een aantal rondes door de baan gemaakt. Ik ben al een beetje gewend, maar nog steeds fris. En we hebben natuurlijk ook heerlijk weer vandaag. Perfect paardenweer. En dan natuurlijk nummer 69, Jens van der Macht, daar is ze weer. Deze keukendochter. Mag zich hier weer presenteren in het algeheel kampioenschap. Dan gaan we verder met het nummer 82, de 3-jarige Teertje van Dijkstraatstaten. En Teertje van verder. En daar komt Ulke van het Holpen, dat is die dochter. Dat is een tijdslag voor het zwarte paard van... Niet harder! En dan natuurlijk Keesje van het Brillenhof, catalogus nummer 99. 6 jaar gestermd met verwachting van uitnodiging op de TK.
En dan de laatste, katater nummer 100, Lotte van Bloemhof. Vanochtend is er ook een uitnodiging voor de CK, dus er is nog een hoop te doen dit jaar. De 6-jarige Lotte, de dochter van Johannes. Dankjewel voor Lotte van Bloemhof. En dan willen we graag dat de hele groep weer rondstapt op katater volgorde. En dan naderen we toch het beslissende moment. Wie wordt algeheel kampioen Schijndel 2025? Nou, ik denk dat je als vakvereniging hier super trots op mag zijn. Die zoveel kwaliteit ziet lopen. 2 jeugd, 2 hele mooie 3-jarigen, 2 fantastische sterrenmerries. En dan wordt het toch weer wat spannend op een gegeven moment. Ik denk dat we een hele goede groep paarden hebben. Reservekampioen wordt vandaag nummer 99. En kampioen nummer 100. Van harte gefeliciteerd. Hebben we toch een algeheel kampioen. 2025 Schijndel is Lotte van Bloemhof. Dit jaar kreeg vanochtend zijn eerste premie. Hij gaat straks naar de CK, maar dit is in ieder geval al binnen. Ze zal op weg gaan naar een groot op zoek gaan naar het groot predicaat. Maar vandaag is ze algeheel kampioen. Schijndel 2025. Eigenaar van harte gefeliciteerd, familie van Rossum uit Marenkessel. Met dit prachtige paard.
mooie Keetje van het Brillenhof. De dochter van Hette. En gefokt door Willems van der Meer, Arjen Hunsel. En nu het trotse bezit van de stoeterij Boszorg BV in Sint-Antonis. En natuurlijk een prachtig om dat in bezit te hebben. De kampioen die krijgt uitgereikt door ons zeer gewaardeerde ringmeester Piet van der Pas. Het KFPS Wandbord en mijn stadhouders, de voorzitter, deelt het loodzware beeld uit, dat je niet zo met één hand kunt optillen. Het is gemaakt door kunstenaars-echtpaar Bremers en onze wisseltrofee. Dus het moet volgend jaar weer terug, maar je mag het voor een jaar op een mooie plek in huis neerzetten. En dan ben je de trotse bezitter van deze prachtige trofee. En Piet van der Pas geeft het KFPS-bord, overhandigt het KFPS-bord aan de eigenaren. Piet willen we dit even laten doen, omdat hij, we kunnen wel zeggen, onze oudste vrijwilliger misschien, maar niet onze oudste ringmeester is. En hij doet dat elke keer opnieuw met veel passie. En daar zijn we hem heel dankbaar voor. De bloemen horen daar natuurlijk bij. En dit kampioenschap wordt gesponsord door TNG Groep. Ook heel belangrijk om die sponsoring, zodat we deze dagen elke keer weer kunnen organiseren. En dan willen we genieten het Wilhelmus. Applaus voor deze mooie winnaar, kampioen en reservekampioen Schijndel 2025. Jammer dat de regen op ons valt, maar ik geef nog even het woord aan Jan Rijksstadhouder. Ja, dames en heren, toeschouwers, natuurlijk al op het eind, dan wordt het even snel minder en dan krijgen we een druppeltje, maar we hebben natuurlijk een prachtige fokdag gehad met twee werkelijk kanjers van kampioenen. Natuurlijk de winnaars, bijzonder gefeliciteerd, maar ik wil ook met name feliciteren mijn lintenmeisjes, die natuurlijk de hele middag hier fantastisch mij uit de brand geholpen hebben. Want dan weet ik tenminste welk lintje ik waar moet spelden, dus dat is helemaal geweldig, die regelen dat allemaal super. En ik had Tieme Delbroek, die heeft mij geweldig geassisteerd hier als ringmeester. Ik heb begrepen dat hij volgend jaar er ook weer is. Nou, Tim, jij bent er ook weer bij volgend jaar. Piet, ontzettend bedankt. Jij als, kijk eens hier. Ik denk laten we de gemiddelde leeftijd weer naar beneden brengen, Piet. Dus de jongste en de oudste vrijwilliger van onze vereniging. Geweldig. En we gaan natuurlijk nog een laatste eerronde doen. Ontzettend belangrijk. Ontzettend bedankt voor al jullie aanwezigheid. En op naar de volgende activiteiten, dus natuurlijk de nakeuring in september. Dank jullie wel voor jullie komst, voor jullie medewerking. En ik moet natuurlijk staan, hoeveel kilometers hebben we erop zitten vandaag? Ik schat kort bij 20, dus die heeft een halve marathon gelopen vandaag. Ja, ik zou zeggen, een applausje voor Stan. Want die heeft absoluut het meeste gelopen. Aan de andere kant, ja, Stan zo blijft in conditie, mooi strak in het pak.
Maar jongens, Harry, natuurlijk ontzettend bedankt. Geweldig, familie Bos. Sint-Antonius ook bijzonder bedankt. Kijk eens, zo'n mooi plaatje. De jeugd heeft de toekomst. Alsjeblieft. Jullie heel veel plezier met die prachtige paarden en tot de volgende activiteit. Tot ziens! En dan krijg ik een ereronde voor deze kampioenen. Blokken van het Bloemhof. Deze van het Bloemhof, de derde kampioen. Nog een ronde, een applaus. En terwijl we afscheid nemen van deze kampioenen, dan roep ik iedereen nog op om alle nummers in te leveren bij het secretariaat, zodat dat niet allemaal nog weer per post naar de hand komt. Dus denk eraan de nummers in te leveren bij de hoofdnummer.